Als je aan de slag gaat met een nieuw interieur, zijn er een hoop dingen waar je rekening mee moet houden. Past het bij de rest van mijn huis? Hoe lang gaat het mee? Nou, ik ben vandaag in Soest bij Gigameubel en eens zien of Alex mij meer kan vertellen over wat er nu hip en trendy is. Alex, wat moet je nou echt hebben om mee te lopen met de trends van nu? Nou Chantal, ik denk vooral industriële meubels en nieuw vintage meubelen. Ik zal iets meer vertellen over de industriële meubels. Industriële meubels zijn vaak metalen meubels met hout erin verwerkt. Zodat je dat een beetje combineert, dat het ook nog wel een klein beetje een warme uitstraling heeft. Maar toch ook stoer blijft. Als je meeloopt Chantal, deze kant op. Oké, doen we dat. Gaan we voor. Ja, ik zie inderdaad heel veel vintage-achtige dingen. Dat is echt in, hè? Ja, dat klopt, Chantal. De meubels uit de jaren 50 en 60 komen weer helemaal terug. Mm-hmm. Die kun je prachtig combineren met een prachtige lifestyle tafels. Dus oud en nieuw samen. Maar hoe wordt dat nou gecreëerd, zo'n nieuw vintage look? Nieuw vintage wordt gecreëerd door oud sloophout, wat wij voornamelijk uit India halen. Dat wordt samengevoegd met een metaal frame en dan krijg je die vintage uitstraling. Maar het kan ook een totaal houten meubel zijn en dan krijg je nog steeds die unieke vintage uitstraling. Maar waar haal je nou je inspiratie vandaan? Nou, over de hele wereld, Chantal. Ik ga vaak naar beurzen in het buitenland, zoals wel India, Indonesië, China. Maar ook op het internet, daar kijken we. Dus eigenlijk inspiratie over de hele wereld? Over de hele wereld, ja. Dat klopt. Nou, dan ga ik nog even een rondje door je winkel lopen en dan kan ik nog wat inspiratie opdoen voor bij mij thuis. Nou, super. Kijk, dankjewel, rustig rond. Hè.